Dames en heren, welkom in het ijsstadion Tjalf. We beginnen zometeen voor de 100 ronden. Ik verzoek om de groep van Boukje om aan de start te verschijnen. Eerst start Boukje met haar groep. De voorrijders zijn herkenbaar aan het gele vestje. Zet hem op. Ja, ja, ja. We hebben hier de 100 ronden voor trainingsgroepen die het altijd op menje en op toonzie smiddags trainen. De jongens, alle jaar aardig op leeftijd, maar nog zeer sportief. En die trainen hier iedere week. En ze bloeden fit bij. De rondes werden bijgehouden door Johannes Vekkers. Ja, de meeste mensen kennen Johannes Vekker hier heel goed van de baan. Rint hier al jaren rond. Van de Wijzenzee, daar is er natuurlijk ook bekend, want hij reed er altijd in een prachtig pak. En soms in 1 week tijd 3 keer de 1200 kilometer. Het ik marathons rijden. Maar die rijdt nou net met mij? Nee, Johannes heeft afzien. Dat betekent dus dat hij net meer praten kan. En zijn rechterhand en zijn rechtervoet die willen net goed meer. Hij rijdt nog wel, maar de bochten dat is een beetje een probleem voor hem. Ze horen hem Johannes er dan bij? Ja, natuurlijk horen we Johannes erbij, want dat zou een grote teleurstelling werden. De man hier net meer maar in actie komen koers. Maar je gaat wel heel in de 100 doen? Oh, ik zou net tussen komen dwaren. Nee? Nee, dan zit het door op slot, jongen. Ben je zelf fanatiek? Nou, nee, fanatiek net. Het gaat me om dat iedereen plezier hierin beleeft. We zijn hier een hele jaar mee bezig en iedereen had zijn ups en downs. En dat we elkaar daar een beetje doorheen helpen. En op het eind van het jaar hebben we dan een goed doel. Hè? Dan hebben we nou ook gehandicapten sport. Nou, dan ben je ook zo blij. En dat goede doel is ik vanwege Johannes? Ja, natuurlijk, ja. Die had ik in Lindestein zitten. En wie bent zo wie met Johannes, hè? Ja, Johannes ken je het niet mij, maar hij was altijd een van de beste. En hij had het hier ook mee opzetten. Dat doet hij wel een beetje zeer, maar hij had goed een ordefunctie. Hè? Ja. Nou, applaus voor deze mensen die hebben vandaag weer de 100 ronden volbracht. Jongens, gefeliciteerd en bedankt dat jullie allemaal weer hebben meegedaan. Jongen, hartstikke tegen goed hier. We hebben in de zon de dij, hè? Ja.